ben blij hier vanmiddag te zijn, omdat het inderdaad, ik in de komende week hoop een concept voor een Friese taalwet te publiceren voor consultatie. Dus het is niet een ontwerp zoals de regering dat indient, maar juist om hier ook in Friesland te kijken van wat willen we nou regelen met elkaar, wat willen we niet regelen met elkaar. Want ik denk dat er is veel hier in Friesland om trots op te zijn met de eigen cultuur van het Fries, eigen Frieske academie, eigen theater, heb ik begrepen, zo moet je het uitspreken, eigen sporten ook, maar moet vooral zorgen dat het niet verloren gaat. En dat mensen die daarin opgevoed zijn ook de kans krijgen om het te gebruiken. Om de reden die u noemt, namelijk het gevoel. Het is de gevoelstaal. Maar ook omdat ik denk dat het winst is voor ons. Dat hoe meer talen je leert, en ook op een gelijkwaardige wijze, dat des te makkelijker leer je andere talen. Maar bovendien, des te beter begrijp je ook de verschillende talen waarin je groot geworden bent. Ik weet dat er dan vaak een discussie is van dat je de dingen door elkaar gaat halen. Ik ben zelf, ik zal niet zeggen helemaal tweetalig opgevoed, maar het grootste deel van mijn schoolopleiding kreeg ik in het Frans. En als het maar gewoon duidelijk is dat je de talen niet door elkaar moet gaan gebruiken, maar welke taal je in welk domein moet gebruiken, dan loop je dat gevaar helemaal niet zo. Vandaar dat ik denk dat het inderdaad van belang is dat het Fries ook in de basisscholen een plaats heeft. Commissie Hoekstra komt met een advies op dat terrein. Maar het is ook de achtergrond waarom het kabinet in het regeerakkoord heeft opgenomen met een Friese taalwet te willen komen. Dat is een onderdeel, in eerlijkheid, van, ik denk, een breder belang wat we overal in Nederland hebben. We zien algemeen, ook vanwege de internationalisering, maar ook vanwege het binnenlands bestuur, steeds grotere eenheden. Bestuur moet steeds groter worden. Discussie die hier is over het Fries, heb je op andere plaatsen al over de vraag, moeten we nog wel in het Nederlands of ze maar gelijk in het Engels overgaan op school of op de universiteit. Dus daar is men een stap verder. Ik denk dat we dan inderdaad alleen maar de verstandelijke oplossingen boven het gevoel plaatsen. En dat je dan ook ziet dat overal daar weerstand tegen ontstaat. Een van de wezenlijke dingen in de komende tijd is, hoe kunnen we niet zeggen van het is of grootschalig of kleinschalig, maar hoe kan ik de combinatie vinden tussen het grootschalig aanpakken van kleinschaligheid? Hoe kan ik dingen die ik breder moet maken op niveau van de provincie of landelijk, hoe kan ik dat regelen? En hoe kan ik de mensen zoveel mogelijk het gevoel geven dat ze ook in hun eigen plaats thuis zijn, in hun eigen taal thuis zijn. Vandaar de voorstellen om te komen met een Friese taalwet. De idee zoals het er nu ligt is primair om te kijken van hoe kunnen we de bestaande regels die er al zijn voor gebruik van het Fries in het bestuur, gebruik van het Fries in de rechtspraak, hoe kunnen we die ook kijken dat een aantal uitzonderingen die er nu nog in zitten, dat we die terugbrengen. In de tweede plaats, op welke wijze kunnen we het ondersteunen? Ook met een raad voor de Friese taal. Hoe kunnen we inderdaad het bestuursakkoord wat er is, hoe kunnen we dat een plaats bieden, ook in de wet? Of het allemaal wettelijk nu geregeld moet worden, dat moeten we nog bespreken. Want anders dreigt dat we alles weer keurig in wettelijke regels hebben, maar dat we uiteindelijk vooral bezig zijn om ruzie te maken over de uitleg van de regels in plaats van ze behoorlijk toe te passen. Dus dat, maar in ieder geval eens met dat element. De hoofdelementen dus van het stuk wat er liggen zullen voortbouwen op wat er bestaat, maar het is nou juist bedoeld om een aanzet te bieden voor de discussie in de komende tijd. Ik heb meegenomen in ieder geval een samenvatting van wat de bedoeling is om dat punt mee te nemen. Ik bespaar u de teksten zoals we ze al hebben.
Ook omdat ik wou proberen om de eerste versie daarvan ook gelijk in de Friese taal te stellen. Zonder dat het zal toch nog wel in het Nederlands in het Staatsblad moeten komen. Maar voor de communicatie is het misschien makkelijk om de wet gelijk ook in het Fries te hebben en de toelichting ook. Dus dat is nog niet helemaal gelukt. Mag ik het daarbij laten op dit moment?